Met elkaar is er haast €100 miljoen om de IJsselmarktkust te versterken. Het geld is ook bedoeld om de kust nog onttrekkelijker te maken met bijgelijks nieuwe fietsroutes, het beleven van cultureel erfgoed en bescherming van natuur. Nou ja, het IJsselmeer is natuurlijk onze nationale regenton als het gaat om drinkwater. Het is ontzettend belangrijk dat we dat zoetwater op peil houden. En dan kom je bij het peilbesluit. Ja, als je daar wat meer in kunt variëren, dan kun je ook meer rekening houden met zo'n hele droge zomer als bijvoorbeeld afgelopen zomer was. 10 centimeter lijkt het maar een heel iets beetje. Maar als het waterpeil in de IJsselmar met 10 centimeter omleeg gaat in de meitijd of met 10 centimeter na de zomer weer omheen gaat, had het grote gevolgen voor het broeken van die IJsselmar door de recreatie. De natuur wordt kwetsbaarder voor diezelfde IJsselmar. Daarom wordt er €100 miljoen geïnvesteerd in de hele IJsselmarktkust van Friesland. Een paar voorbeelden. In Gaasterland worden stranden opknapt bij de Hege Gerzen en het Meunsterklif. Bij Hilpen wordt het badpaviljoen opknapt. Maar de meeste investeringen worden bij Warkum dienen met bescherming van de Warkumerwaard en verbeteringen van plakken van waterspotters bij het strand. Ik weet nog van ontelieren waarom doe ik dat jaren. Oh nee, hè, dat komt toch net discount uit, dat mat we net haar, want dat maakt het hier alle keer mooie dingen stik. Maar we zijn al volle verder en we zijn oké, als het er dan komt, dan doen we het te jaren met de ondernemers, met de recreanten, met de natuurorganisatie en dan maken we gewoon het beste ervan. En het waren dan 5, 6 hier, maar nu zijn we de jood. En nu komt er yield uit het Riek, uit Den Haag. En dan wordt het gebied beter en de peilverheging komt er ook om. Dus het kan wel. In 2021, 2022 moeten de projecten uitgevoerd worden.